hoe deze kamer mij reflecteert is misschien gewoon de geordende rotzooi. Nou, ik denk niet dat ik mezelf als een vastgegeven zie. Of dat ik verander om de kamer heen of dat de kamer om mij verandert. Ik denk dat het samen verandert. Kijk, als persoon heb je natuurlijk altijd wel een rode lijn over wie je bent. Je zal nooit in één keer een hele andere personage krijgen. Persoonlijkheid. Maar je kan wel eigenschappen van jezelf veranderen. En die zullen altijd blijven veranderen door dingen die je meemaakt. En hetzelfde met die kamer, weet je wel. Er gaat ook wel iets kapot. Of weet je, in één keer is het niet meer mooi. Of weet je, het kan altijd, er zit altijd verandering in. En dat is hetzelfde met een persoon. Dat is gewoon, als je iemand leert kennen, dan kan je al gelijk een gevoel bij iemand hebben. En dat kan goed of slecht zijn. En dat heb ik ook met mijn kamer. Want voor mij is het een goed persoon. ik kom tegen en het is nice. Klopt gewoon.